vind de poging heel mooi, maar Ja. het overtuigt mij niet. Ik bedoel, ik vind het fijn dat iemand iets fris probeert, iets stevigs probeert, maar dan moet het ook knallen, vind ik. Dan moet je ermee aan de haal gaan. Er zitten wel elementen in van wat de Herman Brood voorbij gaat. Wat beetje spannender maken. Wat mij betreft een nee. Ja, dat moet Saskia het zeggen. Ja, We gaan met de kunstenaar praten. Dan is het twijfel. Ja. Ja, ik vind te volle. En net in die spanning verhoudend. Voor mij is het niet. Maar dat heeft ermee te maken dat ik al heel veel van dit soort werk gezien heb. En dat is niet erg. Nee. Maar dan moet je er ook mee spelen. Dan moet je ervan loskomen. En dan moet je net weer iets anders doen. En ik heb zoiets van degene die dit gemaakt heeft, die moet vooral doorgaan. Hè? Je voelt wel liefde en gevoel voor materiaal, maar die is er nog niet, zeg maar. Nee. Dus wat mij betreft is het niet. En als ik jullie verhaal zo hoor, dan kan ik me daar wel niet vinden. Nou, deze mag van mij door. Ja, wat mij betreft ook. Voor mij een twijfel, een grote twijfel. Ik ben er wel enthousiast over. Ik vind het leuk om er doorheen te lopen. Ik heb de neiging om eraan te voelen. Ik moet me er de hele tijd toe verhouden. Ik moet er iets mee. Nou, dat vind ik zo, daagt mij wel uit. Dat het ook leren is, vind ik. Dat past er wel bij. Het is, niet, het is geen polyester. Als het van polyester zou zijn of iets dergelijks, dan vond ik het minder. Maar dit ook. Het is gewoon een oude leren jas misschien. Of weet ik wat. Ja, je hebt er echt een neiging. Normaal mag het niet, hè, een kunst zetten, maar nu doen we dat lekker. Op basis van de foto wou ik het in het echt zien. Ja. Maar ten opzichte van het fotobeeld gebeurt er wat mij niks meer. Nee. Ik vind het te vlak blijven. Ja. Het idee is leuk, maar... Een soort collage van 3 verschillende typen plaatje. Of jouw met de achtergrond erbij. En dat zit ik. Nee? Dan met de heroïne is van net. Ja. Ik vind het verrassend leuk. Dat heb ik net zongen, maar het is een beetje op de knipkeus, de Friese knipkeus. Er wel een hele mooie variant als dat terug is. Het is ook wel heel speels. Het is, het is vrij. Het voelt vrij. Waar ik het meest uit zongen van ben, van oké. Wordt het meer verschillend, kan ik horen, kan ik afvallen, maar dit is in de bakkelijkheid, maar dat knipsel maakt het heel nieuwsgierig. Ja, dat is de verrassing die je erin zit, want het is in kant heel lullig, maar door die lulligheid wordt het weer heel bijzonder. Ja, ik ben het helemaal mee. Schijnbaar lullig, hè? Oké. Vind ik fascinerend ding. Met dat borduren draad. Vind ik echt supermooi. Ja. Maar ik vind het heel mooi gedaan. Die laagjes zijn prachtig, kleuren zijn mooi. En het beeld is wel heel het eindbeeld is ook gewoon intrigerend. Het is wel warmhoudend. Het is in bannig, om maar zo te zeggen. Het is wel in zelfskeer, maar wel met rust. Maar ik ben echt verrast als er dan wie is dichtbij en dan zeg je, hey, dat is materiaal. Dat is gewoon... Precies. Qua materiaal. Vind ik dat heel verrassend. Je blijft de hele tijd heen en weer kijken. Ja, hier heb ik heel veel aarzelingen bij. Ja. Ik ook. Ik vind het als stukjes dan ik presenteren was, dan met het net achter glas, maar dan met het op een stick digibond of dan met het ook op een futuristisch medium. Of op aluminium of omdat er dan dan wordt het echt wat tastbaar. Er zit wat meer spanning, maar ik vind het net min, maar ik word niet nieuwsgierig naar iets anders. Nee. Ik heb niet iets van... ik vind het echt jammer dat het achter glas zit, want dit is echt zo'n beeld waar dan inmast en ik zit nog continu Jim erin bij wie je spreekt. Ja. Dit vind ik wel een leuk onderwerp. Ik vind het onderwerp ook wel leuk. Het is ook lekker geschilderd. Ik vind het gewoon een prima ding. Ik vond het onderwerp leuk, maar net, ik heb wel vaker zo'n net heel goed zo'n dienst. Twijfel. Voor mij. Ja, ik vind alleen het onderwerp eigenlijk leuk. En ik deelde me niet van Saskia net helemaal dat ik het nou heel lekker Ik vind het wel lekker. Het is lekker rondgeschilderd. Ja. Een aantal elementen wel, maar ik een aantal die nog naar ouder kan. Ja, ik vind het wel lekker. Het moet niet te precies. Wij jij dan een portret, jongen? En het past een beetje in hetzelfde beeld. Een mooie kop, ik goed schilderen. Die heb ik aan het textiel kant nog aandacht besteed. Maar het vlak daarachter is weer helemaal niks, nou. Heel saai, vervelend.
Maar ze zit er wel mooi, dus ik wel pakt in het lidden. Maar wel in die zin ik wel braaf. No? Ja. Het is in die zin braaf. Aan de andere kant, de focus ligt heel erg op het moment, de blik. En precies wat jij zegt, wat heeft ze meegemaakt? Je gaat je wel tot het portret verhouden. Ja, dat is zo. Het daagt je wel uit om je in haar te verdiepen. Ja.